Nee, 100 jaar is het doek van voor christelijke Mabo de Zaad in Den Bosch. De laatste dag voor de schoolvakantie is het eigenlijk echt een feestelijke dag. Er hing het er een mooie spandoek, dat had ze maken, dat het mij een lach en een traan is. En zo ervaar ik het ik wel. Dus toen ik het plein opkwam, toen viel ik die traan ik wel. Van nou, dit is wel even wat. En gewoon na 100 jaar, dat wie dan nou de door sluiten moeten. Dat is wel een heel wichtig ding. Of ik viel die verantwoordelijkheid daarvan. Ja. En ik vind het mooi dat we Joet nou wel mooi afschieten met de band. Dat het ik toch plezierig is. Maar ja, die dubbele kant die zit er duidelijk wel om. Aan de ene kant is het heel dubbel, want wij gaan heel graag een groot spektakel ervan maken. Maar in de achtergrond dat we gewoon terug in kunnen. Aan de andere kant zijn we heel blij dat we op deze manier wel afscheid nemen kunnen. Door alle coronamogelijkheden, onmogelijkheden, komen we nu wel mooi binnen en kunnen we op een feestelijke manier toch wel afscheid nemen. Alleen dat doet zeer. Een taal aanmeldings voor het schooljaar wie net heet genoeg en dus eindigt het bestaan van de zaad. Een bijzondere school in de regio eerder aan het meer en dat jouwt minder gevoelens, maar ik warme aandenken. Ik ga hier op school zitten van 2015 tot en met 2019. En ik ben 40 jaar afgestudeerd, dus ja. Ja, ik ben 2015 begonnen. En ik ga in 3 jaar in, dus ik ben 2008 al afgestudeerd. Het is 2 jaar in dat ik hier voor het laatst best ben eigenlijk. Ja. Ik denk dus de reis naar Engeland, dat wij met z'n allen op de boot gaan naar Engeland. Om allerlei leuke activiteiten te doen en dat was superleuk op de boot. En, ja, die sfeer weer geweldig, want hier zijn al verschillende groepen, maar zijn wij al 4 jaar hier rijden met wien en je wie maar snel gewoon voort. En dat wie wel echt, ja, de mooiste herinnering, die sfeer, die gezelligheid, alles gewoon mij snel. Dus dat die wel echt de mooiste herinnering, ja. We geregeld hebben uitjes hoor. We gaan altijd alle jaren gaan we met de 4e klasse gaan we een dag naar Walibi en dan ben je op een heel ongedwongen manier met de band op paard. Dat ben wel een van mijn hoogtijdagen geweest. Ik weet net was toe eerst. Nou, en ik denk dat het duo KD, wat alle jaren optreedt bij de diplomatrekking, dat maken we natuurlijk echt net vergeten. Want ik bedoel, alle jaren waar was het feest en alle jaren wij zeggen een leerling, Klaas Fjouwer eruit van, zodra u dit hier ik spreken bij de diplomatrekking en dat ze dan de voren helpen, in welk stukje dan ook, in welke dingen, dan vinden ze helemaal geweldig. En dan schuiven ze dit hier extra naar uit. Het is dit hier natuurlijk voor u in tweeën. We hebben 2 klassen, dus we doen 2 verschillende stukjes. En dat is voor mij ook altijd een van de hechtpunten. En vooral het feit dat je de blieren bent, de blieren ouders. En dat je van sommigen bent weten dat ze het moeilijk gewoon hebben. Dat ze pittig thuis gewoon hebben en van alles en wat. En dat ze toch redden. Dat jouwt een heel stuk vreugde. Nou, ik vind dan toch dat we de laatste tijd, dat we het heel goed gewoon hebben met we hadden echt te geren dieren het laatste jaar en dat was een sfeer hier. We hadden de reorganisatie gewoon en dat viel net daar. Maar het laatste jaar hebben we dat helemaal te geren oppakt. En de sfeer is nog steeds eigenlijk heel positief. Er is net iemand die het werk uit zijn handen vallen liet. En dat vind ik eigenlijk heel mooi. Dat we het als team en ik met de band en dan mijn ouders erbij allemaal te geren dieren hebben. En dat zal bij me blijven als een mooie herinnering. We hebben broers in een andere vorm. Ja. En dat had in goede situaties. Ik weet nog wel dat we 2 jaar vregen waren om te studeren. Dan vond ik het mooi dat Albert en Bibi en dat we tegen die studie maken. Ja, dat zijn bijzondere dingen. Ja, vriendschap van het leven, zeg ik wel eens. Absoluut. Ja. Absoluut, dat bloot ik zo.